Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Aufour, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Welkom bij weer een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Ja, ze stinkt dit jaar in het vuurprogramma van Guus Meeuwis, doordat ze de wedstrijd Wie Rokt Groots won. Vandaag zingt ze hier bij ons in de studio en natuurlijk vurig toe. Ze is Isabel, Amé en haar hele band heeft ze meegenomen. Ja, en we hebben de rennende backpacker te gast. Hij heeft bewezen dat reizen en hardlopen tegelijk in. Hij heeft er een boek over geschreven, een marathon van reisverhalen. Jos Ewals. Ja, misschien kan Jos wel meetrainen met het CIOS, want die kon namelijk een speciale actie doen. Ze kon 245 kilometer rennen voor het goede doel. Hoe ze dat precies gaan doen, dat kreeg je zo meteen te horen. We gaan eerst even praten met Marcel Penders van In het Nieuws. Ja, Marcel, heb je al gehoord dat er vandaag een stille tocht is voor Johannes de Bultrug? Oh, echt serieus? Nee, dat hebben we niet metgekregen. Ja, kijk maar even met. Ja, Marcel, dat was mijn nieuws van vandaag. Wat heb je vandaag nog in het nieuws zitten? Ja, nou ja, veel hebben we belangrijker nieuws dan die nieuws van de dag. We gaan het namelijk hebben over de Floriade. Goed nieuws dit keer over de Floriade, want de toeristische sector in Venlo en omgeving die heeft flink geprofiteerd van de Wereldtuinbouwtentoonstelling. Dan even gaan we het hebben over Nien Hennis Plasgaard, de minister van Defensie, afkomstig uit Remeun. Ze is namelijk gekozen tot het politieke talent van het jaar 2012. En straks weer ook uitgebreid sportnieuws. Dan onder andere aandacht voor de prestaties van Jammer Jury Verlinde op het WK. En voor de ontslagen Huub Stevens bij Schalke 04. Maar nu gauw terug naar Joes, want die heeft nieuws over de Bultrug. Nou ja, nieuws over de Bultrug. Maar ik heb wel serieus gehoord dat er echt een stille tocht gaat komen. Of althans, dat willen de mensen wel. Maar daar gaan we het verder niet over hebben. Er zitten namelijk twee hele sportieve mannen bij mij op de bank. Dit is Herbert van Breugel, jaargroepsleider leergang 4. En Joop Wolters, coördinator van niveau 2 van het CIOS in Sittard. Ja. Het gaat heel bijzonder doen voor 3FM Serious Request. Gaan we het straks over hebben. Ja? Het CIOS, ja, niveau 2. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Wat is dat precies? Dat moest ik voorstellen. Niveau 2 is 8 jaar geleden is dat ontstangen. Binnen het CIOS wordt alleen de niveau 3-4 opleiding. En vanuit het ministerie is eigenlijk de vraag gekomen om alle studenten zeg maar, toegang te kunnen geven tot alle mbo-opleidingen. En er is een onderzoek geweest in het werkveld van de sport. En daar is in aangegeven, met name door de commerciële bedrijven, weer zien wel iets in een sportbegeleider. Dus dat is de assistent. Dat is dus de niveau 2 opleiding. En daarvan is gezag geworden, nou, op het moment dat ze immers afleveren, de algemeen is opgeleid in sport. En van initiatief neemt en wilt werken en goed met mijn klanten omgaat. Dan kan ik hem binnen mijn eigen bedrijf verder gaan opleiden. Nou, daar zijn we dus met begonnen 8 jaar geleden. En nu bleek eigenlijk, nu we bezig zijn, dat we uiteindelijk met name opleiden dat ze door kunnen naar een niveau 3 opleiding binnen het CIOS of een niveau 3 opleiding buiten het CIOS. Ja, dus is bieden alle leerlingen wel heel dat er geen toelatingseisen zijn? Dat jawel, er zijn wel degelijk toelatingseisen. Het is geen drempeloze instroom. Dus we hebben een fysieke toelatingstest, waarbij we een aantal fysieke vaardigheden testen. Maar bij ons is ook met name het stuk samenwerkingsvormen die we weer testen. Ja, waar ze toch bepaald gedrag uitholt. Nou goed, en daar proberen we wel heel goed op te testen. Dus neven de gewone fysieke testen, zoals zwemmen, hardlopen, balsporten. Die we daar ook doen. Ja, als leerlingen dus inderdaad verder willen, dan kunnen ze naar leerjaar 4. Dan komen ze onder andere bij jou terecht. Ja, dan moeten ze gaan eerst naar een niveau 3. Ja. En goed, uiteindelijk komen ze via het 3e leerjaar, hopen wij natuurlijk in het 4e leerjaar. En dan kunnen ze inderdaad uitstromen als een coördinator sport en bewegen. Als ze uitstromen op niveau 3, dan zijn ze de sportleider. En wij noemen dat zeg maar de man of vrouw in trainingspak. Oké, dus voetbalcoaches, moet daar dan denken trainers? Ja, dat kan inderdaad een voetbaltrainer zijn, dat kan een fitnesstrainer zijn, een buitensportinstructeur. Maar dat kan ook zijn richting een stukje sportieve recreatie en toerisme. Dus zeg maar het programma op campings verzorgen, het sportprogramma of bewegingsprogramma. In die richting worden dan de studenten opgeleid. Ja, nu misschien een hele andere zaak, want het schoot me nu net ineens binnen nu het hadden over voetbalcoach en trainer. Ik bedoel, het nieuws van afgelopen week. Hoe speelt het op zo'n opleiding als jullie een sportopleiding? Hoe gaan jullie daar met leerlingen, hoe praten jullie daarover? Nou, daar is wel degelijk inderdaad binnen de verschillende lessen over gepraat. Wij hebben ook een stukje evenementenorganisatie en management. En wij starten dan in principe de lessen altijd met nu.nl.
Zodat we ook de actuele zaken die in de maatschappij spelen daar kunnen bespreken. Ja. En ja, dit is natuurlijk iets wat erg dicht bij ons werkveld zit. En dat zijn dingen die absoluut door de studenten besproken zijn. In samenspraak met de collega's. En ja goed, iedereen mag daar zijn zegje in doen. En uiteindelijk, Ja, want hoe reageren leerlingen erop? Nou goed, kijk, bij ons is het dus eigenlijk precies hetzelfde dat we dus de lessen dus ook op die manier starten. En je ziet vaak toch wel veel uiteenlopende reacties. De ene die reageert heel emotioneel en heel primair. Een ander heeft daar al een aantal andere zaken zeg maar, thuis al besproken. Dus ja, het is wel leuk om zeg maar, de interactie tussen de leerlingen te zien. Dat ze ook op elkaar gaan reageren. Nou goed, en op die manier proberen wij ook onze lessen zeg maar, in te vullen. Ja. Dus dan zie je dus dat leerlingen hele uiteenlopende meningen hebben. En met name dat stuk. Dat is bij ons binnen de niveau 2-opleiding vinden wij dat heel belangrijk. Dat ze ook leren zeg maar, naar elkaar te luisteren en elkaar laten uitpraten. En ook respect hebben voor de zaken die besproken worden. Ja, dat is denk ik inderdaad heel belangrijk dat dat bij zo'n opleiding al begint, toch? Ja, absoluut. Ja, het beeld van wat mensen denk ik van een SIOS hebben, dat er voornamelijk gewoon veel gesport wordt. Wat voor sporten geven jullie allemaal? Ja, in de basisopleiding is dat heel erg breed. Van spel, allerlei balspelen, racketspelen. Turnen komt naar voren toe, zwemmen. Wij doen ook dingen op het gebied van trainingskunde. Dat betekent dat ze zich ook voorbereiden op bijvoorbeeld wat we aanstaande vrijdag gaan doen. De kerstcross, dan moeten ze een duurloopje gaan doen. En in het tweede jaar wordt dat dan een soort van triathlon. In het derde jaar een survival run. Zodat ze ook een stukje duurprestatie moeten doen. En ja goed, dat zijn allerlei praktische vakken die in ieder geval terugkomen. Het is heel breed. Ja, praktisch, maar ook theorie is heel belangrijk. Ja. Maar wat ik nou het allerleukste vind om het over te hebben, is die actie. Wat je aanstaande woensdag gaat je er met beginnen? Ja, komende woensdag dan gaan we beginnen vanaf 4:15 bij Sportplaats Het Anker in Buchten. Ja, smiddags? Smiddags, ja, smiddags. Er is een startevenement, hebben we daar. Waarbij we proberen zoveel mogelijk lu natuurlijk te krijgen om onze studenten uit te zwijgen in de tocht die we gaan doen. Ja, voor de duidelijkheid is dus voor de actie van 3FM met Serious Request. Dit jaar is het Red een Baby? Ja, of wat is Red een Baby. Ja, het is even Let's Hear It for the Babies, dat is de slogan. Er zijn dus heel veel in derde wereldlanden baby's die sterven, babysterfte. Elke 6 seconden sterft een baby wegens gebrek aan medische begeleiding. En jij gaat rennen? Ja, 244 kilometer. We gaan rennen. We hebben, eigenlijk is het ontstangen het idee om 7 kilometer rondom de school te gaan hardlopen, net wie vorig jaar. Ja. En op een gegeven moment, toen hebben 7 kilometer? Ja, dat wordt eigenlijk de bedoeling. En toen dachten we op een gegeven moment van, nou, wie weet ligt het glazen hoes eigenlijk hier vandaan. En als we nu eens alles achter elkaar gaan plekken, wie weet kunnen we dan komen. En toen hebben we eigenlijk met 3 collega's besloten, we gaan het gewoon doen. En we gaan gewoon helemaal naar Enschede gaan we hardlopen in estafettevorm. Ja. Dus ja, we gaan 244 kilometer met woensdag. Hoeveel leerlingen en docenten? We gaan met 46 leerlingen die lopen. 49 leerlingen in totaal. En we zijn met een totale karavaan van, ik geloof op dit moment 8 of 9 voertuigen. Ja. Plus 66 personen, chauffeurs, fysio's, masseurs. En alles is gedacht? Tot nu toe hebben we aan heel veel dingen gedacht. Komt je dan achter? Nee, goed, ja, er is heel veel op ons pad gekomen. En het balletje is gerollen. En het is eigenlijk alleen maar heller gerollen en alle kanten opgerollen. Dus hoe heb je je op voorbereid? Hoe zijn die leerlingen erop voorbereid? Nou goed, we besteden in de lessen absoluut aandacht aan de fysieke duurprestatie. Wat Herbert net nog aangeeft. We trainen eigenlijk elke week met ze. Maar dat doen we gewoon omdat we vinden dat dat bij de opleiding hoort. Ja goed, en nu is het met name een mentale kwestie. Want we weten allemaal denk ik niet wat op ons paard gaat komen. We kunnen ons er wel bij voorstellen. Maar om 3 uur s'nachts dan zullen sommigen de bus uit moeten. Want we rennen dus ook gewoon s'nachts. Ja, en willen binnen 24 uur in Enschede aankomen. En kunnen mensen dan een sponsoren? Of hoe werkt dat nu? Ja. Mensen zitten te kijken en denken, nou, ik wil dat goede doel ook... Nou, die kunnen absoluut sponsoren. Geen zelfs. We hebben de ambitie om €10.000 op te halen. We zijn aardig in de running. We gaan onderweg ook allerlei acties doen nog met de studenten om zoveel mogelijk geld op te halen. En via de Kom in Actie site, kominactie.nl van 3FM. Als ze door gaan zoeken op een actie en ze zoeken op SIOS. SIOS on the move hebben we het genoemd. Dan komen ze bij je goed. Dan komen ze op de doneersite en dan kennen ze massaal storten. Ja, dat is wel de bedoeling. Rennen ze zelf ook met? Ja, we gaan absoluut met rennen. Ondanks dat we heel druk met de organisatie bezig zijn, gaan we gewoon zeg maar als derde van het tweetal gaan we gewoon met. En dan lopen we gewoon met de studenten met. Oké, en jij gaat ze aanmoedigen? Op het moment dat we er tijd voor hebben, doen we dat zeker. Met een hele hoop studenten, zeker bij de start aanstaande woensdag. Ja. Een aantal proberen er ook nog donderdag inderdaad bij te zijn. Zeker ook als ze daar in Enschede aankomen.
Maar goed, om nou het hele team daar naar Enschede toe te brengen, dat wordt wel erg Nou, we gaan jullie volgen en we kijken op de site om voor dit goede doel geld te storten. Heel veel succes en fijn dat je hier wordt. Dankjewel. Ja, we gaan verder met muziek, namelijk Isabel Aimé, die is hier te gast met haar band en ze gaat het nummer zingen It's Okay. To give you, still you don't want to receive. I am your friend. Is it the one way or is it the other? I have to believe. It's okay. I know you don't see, but it's okay. Yeah, it's okay. Yeah, it's okay. I have so much to live for, so much to share with you. So give me your hand, we will move forward. The key of the closet is mine. So I will help you. I understand. And I will give you my open hand. I know you don't see, but it's okay. Yeah, it's okay. I know you don't see, but it's okay. Yeah, it's okay. Yeah, it's okay. This cold, cold winter that never ends. You will leave me standing, but it's okay. Yeah, it's okay. Yeah, it's okay. But it's okay, yeah, it's okay. I know you don't see, but it's okay, yeah, it's okay. I know you don't see, but it's okay, yeah, it's okay. Yeah, it's okay. Isabel Aimé staat zometeen nog meer van haar. Ja, bij mij op de bank zit Jos Ewals, docent Engels en reiziger en marathonloper en nu ook boekenschrijver. Je hebt dit boek geschreven, een marathon van reisverhalen. Welkom. Ja, de eerste vraag is dan toch wel, u bent docent Engels en dit is al uw derde wereldreis. Hoe doet u dat qua tijd? Hoe doe je dat qua tijd? Dat is een kwestie van op de eerste plaats dat je het echt wilt. En op de tweede plaats gebruik maken van de mogelijkheden binnen het onderwijs. Zoals
er waren, levensloop en opfrisverlof. Dus een kwestie van geld sparen als je dat terzijde kunt zetten. En vervolgens invullen waar je naartoe wilt. Goed, geld sparen en ook een beetje plannen natuurlijk, denk ik. Het plannen aan zich is nooit zo heel belangrijk voor mij. Want aangezien ik backpackend de wereld rondtrek in mijn eentje in principe... is mijn grootste wens om niet precies te weten wat ik morgen ga doen. Dus ik wil vandaag beslissen wat ik morgen ga doen. En ja, in feite een soort van open einde hebben. Dat is belangrijk. Dat is voor mij heel prettig, ja. Want ik houd niet zozeer van voorspelbaarheid. In die zin dat het leven is sowieso al heel erg gestuurd natuurlijk. Als je docent bent, heb je voorbereidingen, je geeft lessen, enzovoort. Dat is vrij erg gestructureerd. Maar dit heb ik blijkbaar nodig als tegenhanger. Ja, u heeft een passie voor reizen, een passie voor hardlopen. Ja. Maar wanneer kwam u erachter dat u ook een talent had voor schrijven? Talent voor schrijven? Ik houd altijd een dagboek bij. Ja. Als ik reis. Dat heeft u ook bij u, hè? Ja, ik heb het laatste dagboek bij me, wat ik van mijn dochters cadeau gekregen heb. Voor mijn verjaardag was het eigenlijk. En dat was precies een week voordat we vertrokken. En in dat dagboek schrijf ik elke dag een weerslag van wat ik die dag gedaan heb. Echt, u slaat geen dag over? Ik sla geen dag over. En zijn het dan echt uw diepste zielenroerselen die erin komen? Mijn dagboek, daar zet ik inderdaad mijn diepste zielenroerselen in. Die ik ook wil delen met mijn meest dierbaren, zeg maar. En staan die dan ook weer vervolgens in dit boek? Die diepste zielenroerselen in mindere mate. Waarom? Waren die niet zo interessant? Of waarom zijn die weggelaten? Ja. Of te pijnlijk? Dat kan ook aan de orde zijn, inderdaad. En ik heb 2 lieve dochters die straks nog zo'n grote stapel dagboeken door zouden kunnen gaan lezen. Het was inderdaad een beetje een andere reis dan de vorige 2. In die zin dat mijn relatie ten einde was gelopen. En die vorige 2 reizen ga je toch gewoon lekker op pad met het idee van leuke vriendin thuis. En op die manier, daar zit het stukje verhaal achter dat mijn vriendin van toen niet hield van reizen. Maar zij ging wel met u mee dan? Zij was met u mee op die laatste reis? Nee. Okay. Op de laatste reis, toen was de relatie uit. Okay. Maar in de tweede reis hebben we wel een stukje samen gedaan in Thailand. Dat was wel erg leuk. Ja. Dus u heeft er wel iets voor over, voor die reizen? Wie? U? Ja, dat is een hele goeie. Dus, dat is natuurlijk een eeuwige discussie. Is het niet zozeer. Want als je elkaar gunt dat je de dingen doet, dat je de ruimte wilt geven, zeg maar, om te zijn wie je wil zijn. Ja, dat is eigenlijk het mooiste wat er is. Naar mijn idee en relationeel opzicht. Maar ja, het schept ook een stuk afstand. Fysiek en inderdaad letterlijk, zoals je zegt. Maar het is een heel bijzonder boek geworden. 42 verhalen, gelijk aan het aantal kilometers van een marathon. Ja. Hoe was dat trainen? U bent op heel veel verschillende plekken geweest, onder andere we hebben er ook foto's van. Misschien kunnen we wat afbeeldingen laten zien van de mooie plekken waar u bent geweest. Maar hoe was dat trainen daar? Ik bedoel, u hebt met hoogte te maken, met hitte. Het trainen was heel divers, inderdaad. Ja. Ik besloot, Mexico is dit volgens mij, hè? Dat we net zagen. Dat we de foto's net als Mexico, dit is Myanmar. Ja. Daar heb ik ook getraind. Dit is India. Daar kwam ik er niet aan toe. Nee, en waarom niet? De eerste 2,5 week met mijn dochters doorgebracht in India. Ja. En ja, dat is niet zo'n sociale bezigheid als je gaat lopen. Bovendien heeft India een andere vorm van racen, zeg maar. Ik had aanvankelijk in mijn oorspronkelijke versie van het boek een rubriek bedbugs, racekak en ander onheil. Dus je kunt een beetje invullen. Daar had u last van. af en toe last van. Maar heeft het uiteindelijk niet gehaald in het boek zelf, omdat het chronologisch is geworden. En dan moesten er gewoon stukjes uit. En ik wilde 42 hoofdstukken uitkomen. Maar werd u ook niet vreemd aangekeken in bepaalde landen als u daar als een speer voorbij kwam gerend? Altijd een speer is een heel fijn compliment, Joes. Maar inderdaad, een voorbeeldje in Bangkok.
Daar besloot ik eigenlijk in eerste instantie om te gaan lopen. Ja. En ik kende daar een pleintje. En dan had ik een dame zien lopen 's middags. Dat was 30 plus degrees, zeg maar. En ik dacht van, nou, als die dat doet, dan doe ik dat ook. Dan kan mij het schelen of ze mij gestoord vinden of niet. Dus ik ben daar ook een rondje gaan lopen van 2 minuten. En dan vervolgens een uur lang. Dus kom je 30 keer dezelfde mensen tegen die misschien 30 keer denken van, oh. Dus u was daar opeens de bezienswaardigheid. Ja, op dat moment even wel. Ja. Maar waarom op zo'n reis opeens weer gaan trainen voor een marathon? Waarom niet gewoon lekker een stukje rennen, maar waarom dan weer een marathon? Daar zit het verhaal achter dat ik in 2011 mijn eerste hele marathon gelopen heb. En dat was de marathon van Amsterdam in oktober. En toen ik op reis ging eind december, toen heb ik op het laatst besloten om mijn loopschoenen mee te nemen en niet mijn bergschoenen. En dus om het te kunnen besluiten alsnog dat ik veel zou gaan lopen, zeg maar. Nou, een 1,5 maand na het begin van mijn reis in Bangkok, heb ik net gezegd, toen kreeg ik de inspiratie van, nou, ik ga het gewoon doen. Ik wil nog een tweede marathon lopen en dan binnen de 4 uur. Want die eerste marathon was net boven de 4 uur. En ik dacht van, nou, voor mijn 60ste wil ik dat ook nog. Ja, en of dat gelukt is, daarvoor moet je echt dit boek lezen. Want het staat namelijk hier achterin, dat gaan we nog niet verklappen. Wat ook wel leuk is, ik weet niet of je dat thuis kunt zien, maar als je zo met het boek doet, ik weet niet of we dat in beeld kunnen brengen. Hier rechts onderin. Ja. Zie je het? Ik zal nog één keer doen. Het is dus leesbaar voor een kind van 3, ja, als je wil. Nog één ding. Je bent in Mexico geweest. Daar hebben we net ook een afbeelding van. Nu weten we allemaal, 21 december, het einde der tijden, het einde van de wereld wordt al geroepen. Wat heb jij daarvan meegekregen toen je daar was? Ja, de Maya-cultuur is erg inspirerend voor me. Ik heb daar een 2-tal maanden rondgetrokken in Mexico, Guatemala. En ik heb me enigszins verdiept in de Maya-kalender. En het verhaal wat de media roepen van de wereld vergaat op de 21ste, wat tussen haakjes mijn geboortedatum is, 21/12. Ja, precies. Laten we dat vooral niet hopen, want dan mis jij je 60ste verjaardag. Ja, dan zit ik hier een boek te promoten voor nog 4 dagen. Maar goed, als mensen willen kopen, moeten ze snel zijn natuurlijk vandaag. Nog slechts 4 dagen te verkrijgen. Nee, maar hoe wordt het daar beleefd? Nou, de Maya-cultuur zegt eigenlijk, staan grote dingen te veranderen. En de Maya-cultuur zegt niet, de wereld vergaat. Nee. De grote dingen die gaan veranderen, die hebben alles te maken met het idee, denk ik, en dat zeggen Maya's ook, dat het zo niet langer kan met de wereld. De wereld, de aarde, zal uiteindelijk overwinnen en niet de mens. De mens haalt te veel uit die aarde. Uiteindelijk gaat dat zo niet werken. Nee. Maya's zeggen, blijf dicht bij de aarde, luister naar de aarde. Niet de nadruk leggen op productie, op morgen meer hebben dan overmorgen in het kapitalistische systeem. Dat gaat uiteindelijk niet werken. Ten goede veranderen. Daar gaan we vanuit. Daar gaan we vanuit. En ik wens jou op de 21ste een hele fijne verjaardag toe. Fijn dat je hier was. En het is een prachtig boek, een marathon van reisverhalen. Dankjewel, Jos. Dankjewel. Ja, ik gewoon nog Isabel M.E. oorspronkelijk uit Itteren, vlakbij Maastricht. Maar ze woont alweer een tijdje in Tilburg. Ja. Waar je studeert aan de Rock Academie. Ja. Ja, en je stond dit jaar in het voorprogramma van Guus Meeuwis. Hoe ben je daar ooit beland? Nou ja, er was een wedstrijd voor... dan kon je het voorprogramma worden van Guus Meeuwis. En toen ik dat las, toen wist ik eigenlijk niet zo goed of ik daar wel mee moest doen, of het wel iets voor mij zou zijn. Maar ja, je kon wel voor 120.000 mensen optreden. Dus ik dacht, waarom is altijd mis. Mm-hmm. En toen waren ze eigenlijk heel enthousiast. En toen had ik de wedstrijd gewonnen. Ja, met deze mannen waar je zo meteen ook mee optreedt. Ja. En waren dat dan eigen nummers? Want de wedstrijd heette Wie Rokt Groot, toch? Ja, Wie Rokt Groot, ja, Wie Rokt Groot. Nou, hij heeft mij juist uitgekozen omdat ik heel veel eigenheid had. En omdat ik juist mijn eigen nummers speelde. En ze wilden natuurlijk ook wel graag covers horen. Mm-hmm. Maar dat snap ik natuurlijk wel, want je staat voor zo'n groot publiek en ze kennen mij natuurlijk allemaal nog niet. Dus toen hadden we een cover van Mumford & Sons gepakt, die ook gewoon bij mij past. En we hadden Love Generation van Bob Sinclair hadden we helemaal verband, zeg maar. Dus want dat is oorspronkelijk natuurlijk een DJ-nummer, daar hadden we nu een bandnummer van gemaakt. En die spelen we nu eigenlijk nog steeds. En dat vond Guus wel leuk? Ja, dat vond hij wel leuk. Ja, jij hebt gewonnen. Hoe was dat dan om voor zoveel mensen op te treden? Ja, echt bijna onwerkelijk of zo. Ja.
Ik had eigenlijk verwacht dat ik heel, heel, heel zenuwachtig zou zijn. Ja. Maar omdat het was allemaal heel goed geregeld. Er stonden echt de beste geluidsmannen. Weet je wel, they had our backs. En dus ik ging op en het was echt zo van, kom maar op, weet je wel. Mm-hmm. En overal stonden ook mensen. Dat was ook echt... Beveiliging of wat? Of wat Nee, publiek. Ja, oh, zo bedoel je. Want als je dan gaat soundchecken, dan is dat stadion natuurlijk nog helemaal leeg. En dan lijkt het al wel heel groot. Maar als dan ook nog eens op elke stoel iemand zit, dan weet je echt niet waar je moet kijken of zo. Dus dan... Ja, dat was fantastisch. Een mooie ervaring. Heb je daar is er nog iets goeds uit voortgekomen? Veel optredens? Ja, veel optredens. En ook, het staat natuurlijk heel goed op mijn cv. Dus je mag niet zomaar in het PSV-stadion bij Guus Meeuwis spelen. Nee, absoluut. Maar heb je nog met Guus gepraat? Ja, nou, met Guus zelf had ik niet zo heel veel contact. Omdat hij natuurlijk zelf ook heel veel bezig is met die show. En hij regelt volgens mij ook heel veel zelf van zijn bedrijf. Maar ik heb wel nog in die periode dan met hem contact gehad. En hem ook echt bedankt voor de kans. En dat ik het gewoon echt heel tof vond. En hij is ook gewoon echt een toffe vent. Gewoon echt leuk. Lieve man, ja. Mooi. Ja, je hebt net een nieuwe EP uit. Ja. Het heet The Cloud. Ja. Allemaal eigen nummers? Ja, allemaal eigen nummers. En vertel heel kort. Nou, ik heb de Cloud gekozen omdat ik vaak... ik heb een aantal nummers echt geschreven toen ik echt heel verliefd was. En dan zit je echt van roze wolken. En dan zijn ze allemaal super vrolijk. Maar ik heb ook nummers die zijn wat melancholisch. Toen het uit was. Ja. Nee, die gaan over wat diepzinnige onderwerpen. Of vriendschap of hoop. En de cloud kan dus ook zijn een roze wolk, maar ook een regenwolk. Of een donderwolk. Of een donderwolk. Dus vandaar dat ik voor die naam heb gekozen. En zo meteen na de reclame ga je nog een nummer voor ons zingen. I'm Not Leaving. Is dat de roze wolken of is dat de donderwolk? Tussenin. Want Not Leaving gaat over dat het uitging met mijn vriend. Ja. En het ging uit en toen woonde ik nog in Maastricht. En het is altijd zo ongemakkelijk als je je exen tegenkomt in de stad waar je woont. Mm-hmm. En toen verhuisde ik dus naar Tilburg. En toen dacht ik echt van, nou, nieuwe mensen, weet je wel, heb ik daar geen last meer van. Ja. En toen verhuisde hij ook naar Tilburg, omdat hij daar ook kwam studeren. Oh, dat meen je niet. En, toen kwam ik alsnog tegen. Ja, en toen heb ik dus Not Leaving geschreven. Zo van, I'm not leaving this town again. Ja. Nou, we gaan er zo meteen naar luisteren. Want we gaan eerst eventjes naar de reclame. Misschien kan Geert-Jan even wat dichterbij komen hier. Want jullie zien, ze treedt op met blote voeten. Doe je dat altijd? Ja. Dan zing je beter? Ben je beter geaard? Ja. Oké. Ik weet niet, dat vind ik relaxed. Nou, en gaan we zo meteen horen. Hoef ik geen schoenen uit te zoeken die matchen. Ook dat weer en onderhandige hakken aan. Precies. Nog een keer mee, zo meteen naar de reclame. Doei. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuver.